Dag dames en heren, welkom weer bij Nixierama, het informatieprogramma van Uit het Niks. En je ziet het even mee, je zal je afvragen, wat is aan de hand? Breaking news, we hebben nooit vlug. De jongens zien dat repeteren, en hoeveel zien ze repeteren? Carnavalsdinsdag, 15:45 op de Meer, de Meerse, dan staat het te gebeuren. Dan draaien ze op in de Rabo Limburg Top 111. Jawel, daar stonden ze in, natuurlijk met het soeske van mijn poeske. En nu zien ze repeteren. Niet voor dat liedje, dat kennen ze al lang. Maar er is een gevraagd door de organisatie of ze zich even willen introduceren met een of ander clipje. En dat zien ze aan het oefenen. Zal we ons loeren of het geluk is? Hoi, ik ben Dave. Ik ben Alt. En ik ben Michel. En samen zijn we Uit het Niks.